Vanwege de diverse stormen kwam Telstar maar liefst 3 weken niet in actie. Het heeft zich dus grondig kunnen voorbereiden voor een zeer drukke periode, waarin het 7 wedstrijden moet gaan spelen in 27 dagen. En hier is de 1-0 in de maak. Het is een knappe goal van Rijn Smit, die in een moeilijke positie lijkt te komen. Hij profiteert van de misstap, het uitglijden van Piqué, die de bal ook nog ongelukkig op zijn hoofd krijgt. En Smit doet het dan heel bekwaam, want de hoek is nog niet zo makkelijk. Maar met een subtiele voetbeweging zet hij Telstar, dat was volkomen verdiend, op een 1-0 voorsprong. Dan komt Topos, ploeg met veel vertrouwen, hoop punten gepakt uit de laatste wedstrijden. 4 van de laatste 6 wedstrijden gewonnen. De eerste werk was daar voor Koeman, de inzet van Büttner. En dan, vlak voor rust, is daar de gelijkmaker Joshua Sanchez mee naar voren geslopen. Op aangeven, subtiel aangeven van Margarita, zorgt hij voor de 1-1 ruststand. En zij die meegekomen zijn uit Os vinden dat een prima tussenstand, want Telstar was de betere ploeg voor rust. In de tweede helft verandert het spelbeeld en wordt Topos sterker. Thean. En weer een redding, noodzakelijk, van Koeman. Dan een uitbraakmogelijkheid. Thean pikt de bal op eigen helft. Gaat dan aan een avontuur beginnen. Heeft wel 3 man mee, maar besluit om het maar eens zelf te proberen. Thean. Niemand doet er wat aan. Ze laten hem schieten en dan heeft hij wel geluk. Want Aktas verandert die bal nog van richting. En zo waar staat Topos dan voor in Velzen. Dan in de slotfase, als Telstar op jacht gaat naar de gelijkmaker en natuurlijk ruimte weggeeft, is hier Guezen. En die moet het afronden, maar dat doet hij niet. Hij schiet hem op de lat. Zo blijft er hoop voor Telstar dat het misschien toch nog een puntje pakt. En dat gaat er komen ook. Ben Zabou, lang geblesseerd geweest. Hij maakt zijn rentree en viert dat met een puntgave treffer in de 2e minuut van de blessuretijd. En zo eindigt deze alleraardigste wedstrijd in een 2-2 gelijkspel.